Dames en heren, de muziek gaat wat zachter. Een groot applaus voor de meester Frankstraat, want hier komen ze. Volgende, als je weer inspreekt, e-mailadres even invullen. Oké, en waar doen jullie dit voor? En dit is een welkom bij het meeste noemen van de Joen. En dat is net het meeste sowieso. Maar dat is voorbij mooi het noemen lik op stik. Hou het applaus! Dat ik op mijn middelfiets van de kroon naar Hoogsta reed. In Nederland ik heen gedrukken stad de Hastergaal. En zij is in de weervlauw, dat zij wat materiaal. En wil ik dat niet, dan zie ik echt een berm, want toch net zo hypocriet. Steed er vet te zeiken voor een mensje in zo'n show. Ieder dag van net zijn, hij moet mij naar het visje blow. Goed, het speeltje moet ik gepresenteerd worden en dat op Linda de Mol. Dan heb ik weer Friesland, ik wil jullie dat heel goed kennen. Dit is dus Frieske Linda de Mol. Niet zo kwijt. Simone Scheffer. Ik wil je heel soort succes wensen, Simone, want de meesten koelen het speeltje al je net. Dus ik weet net goed op GSL, maar ik hoop dat het touwtjes goed in handen heeft. Steek je Friesland, drink in het